De Lammenschans driehoek in Leiden is een brugrijker. Een bijzonder exemplaar, want het is een tweedehandse. Voor fietsers en voetgangers. De brug is maandag op zijn plek aan het einde van de Kappa-kade gehesen. Komend voorjaar dan wordt hij officieel in gebruik genomen. Wat doen we hier op deze koude ochtend? Ja, op deze maandagochtend staan wij hier om een brug in ontvangst te nemen uit Veenendaal. En die brug die komt uit 2006 en die gaan we hier hergebruiken. Waarom is dat nodig op deze plek? Nou, de brug gaat het Kanaalpark verbinden met de Leidse Schans. En zo kunnen mensen fietsen en wandelen en komt er echt een mooie doorlooproute. De brug die hier komt, dat is een bijzonder exemplaar, hè? Ja, dat is er eentje die al ergens anders heeft gelegen, namelijk in Veenendaal. En die hebben we van de bruggenbank afgehaald. En nu krijgt hij hier een tweede leven hier in het Kanaalpark aan de Kappakade. Nou, denk ik niet dat veel mensen ervan hebben gehoord dat er een bruggenbank bestaat. Nee, ik moet eerlijk zeggen, ik eerst ook niet. Maar dat is dus wel voor tweedehands materialen en ook zoiets als bruggen. Dan moet je echt kijken, past die? Is die lang genoeg? Is de hellinghoek goed? En in dit geval was dat zo. Dus toen hebben we gekozen om voor 1 euro de brug over te nemen. En we gaan hem hier inhijsen en weer passend maken. Dus jullie hebben met z'n tweeën, met wethouder Spijker erbij, een middagje zitten swipen op deze bruggentinder. Ja, ja, met z'n tweeën. Oh, die, nee, die, ja, die. En deze is het geworden. En natuurlijk het mooie is dat je dus niet weer opnieuw allerlei materialen hoeft te gebruiken. En dat je daardoor CO2 bespaart. En dus een gezondere, duurzame stad overhoudt. Ja, want dat is steeds meer een issue, hè? Circulair bouwen. Circulair bouwen, ja, weet je, er zijn gewoon allerlei materialen die je heel goed weer opnieuw kan gebruiken. Het is natuurlijk doodzonde als je deze brug zou verpulveren en als ondergrond voor een weg zou gebruiken. En nu kan die gewoon in zijn geheel gebruikt worden.